Ik wil weer stromend water uit het centrum van Heilo, zoals dat eeuwenlang het geval is geweest. De legendarische Willy Brordesput moet weer tot leven komen. Stromend water voor de put die al sinds de jaren 60 potdicht zit. En nu, sinds de laatste restauratie, is die mogelijkheid om hier water uit te halen, die is er niet meer. En dat vinden we eigenlijk heel erg jammer. Want volgens Jaap zou de Willy Brordesput juist de toeristische parel van Heilo kunnen zijn. Veel mensen zijn het vergeten, maar de put is legendarisch en zeker 700 jaar oud. Heilo is een dorp met een heel oude kerk en bij die kerk, onlosmakelijk met die kerk, is ook deze waterput een onderdeel van de historie van Heilo. En we moeten eigenlijk proberen om die historie zoveel mogelijk levend te houden. En zoals de put er nu bij staat, is dat niet aan de orde. Volgens het verhaal zou de christelijke heilige een wonderbaarlijk bezoek hebben gebracht aan Heilo. De legende is dat hier zo net voor 700 Willy Brordes met zijn metgezel was en dat hij een groot gebrek aan zoet water had. En ja, het verhaal, de legende vertelt dat hij hier zo met zijn staf op de grond slaat en dat daar dan water uitkomt. Het gevolg is dat waar nu de Witte Kerk staat, een kapel wordt gebouwd. En op de plek waar het water naar boven stroomt, daar verschijnt de beroemde put. Volgens de overlevering zou zij eeuwenlang geneeskrachtig zijn. Onze waterputhistoricus heeft al een idee voor een nieuwe stromende put. Men zou kunnen teruggrijpen op de put zoals hij in 1881 ontworpen is door de beroemde architect Pierre Cuypers. En die constructie is niet te vergelijken met hoe hij er de afgelopen decennia bij staat. Ik vind het inderdaad een beetje saai. En nou, met het werk van Pierre Cuypers zou je die hele plek een stuk meer allure geven. Ik vind het een goed idee, ja. Het is echt iets van Heilo ook. Dat hoort bij Heilo. Ja, dat is een heel goed idee. Dat is misschien wel een pre voor Heilo. Het zou ook goed zijn tegen zweetvoeten en dergelijke. Zou u dan ook gebruik maken van het waterputje? Ik heb geen last van zweetvoeten. Nee.